Welkom allemaal bij Laat je strikken voor de wereld. Ik denk dat het project naar mij toegekomen is, want per toeval zag ik dat dus op het internet. En ik vond dat dus heel interessant. En ik ben daar ook direct mee laten voor ingeschreven en zo. Ons voorgerecht is de rode bietensoep. Door iedereen heel erg smaakt. Dan hebben we dus ons tussengerechtje eigenlijk, dat is koolrabi met wortelgras. Laat je strikken voor de wereld is een initiatief van 11-11-11 samen met provincie Limburg. Dus 11-11-11 voert het uit, provincie Limburg subsidieert het project. Wij organiseren 6 hele leuke, laagdrempelige workshops. En de bedoeling van die workshops is om Limburgers op een plezante manier te laten kennismaken met Noord-Zuid thema's. Dus dat kan gaan van eerlijke handel tot de millenniumdoelstellingen, armoede in het zuiden, de mensenrechten enzovoort. Dit is het Oxfam logo. Ja. Dit is het bio-logo. En dan heb je hier de Max Havelaar logo. Ik ben er eigenlijk heel kieskeurig in geweest voor welk vrijwilligersprogramma ik zou gaan. En dit vind ik echt op mijn lijf geschreven. Ik vind het echt een heel fijn initiatief. Wat wij hier demonstreren is de kookworkshop, waarin dat wij vegetarisch koken met producten van Limburgse bodem. Daarnaast hebben wij ook een wijnproeverij en een chocoladeproeverij, waarin dat vooral het verhaal van eerlijke handel aan bod komt. We hebben ook een GPS-stadspellen in Hasselt en Sint-Truiden. Elke activiteit wordt begeleid door een vrijwilliger van Laat je strikken voor de wereld. We hebben er in totaal ongeveer 25. Mijn echtgenote heeft zich geëngageerd om mee te helpen met kookworkshops. En ikzelf heb mij ondertussen een klein beetje gespecialiseerd, tussen grote aanhalingstekens, in het begeleiden van een GPS-stadspel in Hasselt en Sint-Truiden. Als je kijkt daaraan, dat zijn heel kleine bolletjes en als die gaar is, zit je daar echt zo een maandje aan. Daar kun je zien, dus ben je nog wel eens klaar. Ik vind dat leuk als je dan ten eerste weet dat je toch iets zinnigs te vertellen hebt. En als mensen daarvan genieten, dan geeft dat toch wel wat voldoening. Ja. En zit het nagerecht bij deze Iedereen kan vrijwilliger worden vanuit je strikken, zolang je maar graag met groepen werkt, graag voor groepen staat en geïnteresseerd bent in de thematiek. Aanmelden kan via onze website www.laatjestrikken.be.